Het was een flinke slag, een flinke beving. Ik trilde helemaal in mijn bed. En ja, ik denk, wat is dat? Bij de buurman wat omgevallen of zo. Maar niks. Dus dat mijn poes op bed sprong, maar dat was dus niet zo. Dat bewoog in mijn bed. Dus... Ja, ik lag in bed en soms had ik kramp en zo. En dan denk ik, het was geen kramp, het was, ja, iets anders. Ja. Het was een dreun. Wij lagen in bed, we waren net wakker en er was een dreun. We hebben 2 vrij grote katten. We dachten dat die synchroon op het bed sprongen. Zo zware dreun was dat wel. Het is niet zo heftig als toen is voor een paar jaar terug. Toen was het echt heftig. Maar dat was nou niet het geval. Wel eventjes dingetjes opzoeken, zo van die seismologische activiteiten en zo. Van, ja, oké, dat je denkt van, ja, hoe vaak is dit nou eigenlijk hier in Limburg voorgekomen? Want zo lang woon ik hier nog niet. En dan denk je, oh, ja, dat is nog best wel vaak eigenlijk. Dus een soort van gewoon hier.